Goedemiddag, Klunkjes. Prinses Marie-Jeanne. Voorzitter Ron. Ziet het vriend mogen zijn. Deze schone vastelavond stempel in Broek zitten. En nog zieker wie hier erbij staat. Dus vorige week dus op de receptie Ron gezegd van het is soms lastig om het allemaal bijeen te krijgen, maar verdammt is best. En als je er niet binnen kunt en het is hartstikke schoon verseerd en helemaal gevuld met nu, hier staat er super schoon op, dan zie je dat ziet best doen zich ook loopt. En dat is hartstikke schoon om te zien en daar zijn we heel blij met dat dat ook niet zo gebeurt. Stadsprins Ruud II haalde net aan dat de medailles van de Klunkjes, dat dat wel de meest chique, de meest onderscheidende medailles zijn van ganz Limburg. Ik heb ze zelf een keer mogen ontvangen, jaren geleden. En ze hangen er al die op het kapstukje van die andere medailles. De stadsprins zou ze niet doen, onze prinsen uiteraard niet. Op hoop zitten dan zo'n Klunkjes aan, daar hebben ze allemaal netjes bio's. Zo hebben ze gekregen en dragen ze met ere. En zo wie keer als prins zou gedecoreerd door de perceptie willen we natuurlijk heel graag uw prinses Marie-Jeanne decoreren in de orde van de dagen. En ik wil graag vragen of Patrick dat zou willen doen. Ja, zo waren we bereid vandaag. Ja, dat is net de eerste overkomen. Hartstikke goed, helemaal zo goed. Gaat het goed? Ik zei al, het is goed om te zien wie er ook staat. Het is ook goed om te zien wie vastelavond wordt gevierd. Blijf het verhaal zo doen, verder naar de Limburg. Gerard en hij in het Broek zitten zich. En ja, tot Broek hè. En daar zijn we heel blij mee. Blijf dat een enkele verjaardag zo doen. En een hele fijne vastelavond voor jullie allemaal. Dankjewel Frank. Natuurlijk weer een hartstikke blij dat ook hier ook nog broodzitters zitten komen. Weliswaar, na een verbinding wat de oorsprong moet Stabroek in. Maakt niet uit. We hebben het op het bord staan. Stabroek zittert. Nou, zittert is kwaad, dus ja. Het maakt niet uit waar ze er vandaan kunnen. De zaal is ook prachtig. Dat is voor ons ook ideaal. Of Stabroek is op dit moment geen zaal meer. Over te gaan kunnen, dus ja. Dan hoort alles op. Er liggen ook friekorting in één aan rond. Dat is allemaal. Ja, dat is heel de gemeente wil dat geloof ik ook. Ja, die wil ik clusteren. Kijk, die GGB daar, ik jou net vertellen, die wil ik clusteren. En dan nog één muziek gaat ik al, dus dat boven. We doen allemaal één. Helaas. Helaas, dat ga ik niet meer denk ik. Ja, dan ook hier een heel fijn vastelavondseizoen toegewenst. Natuurlijk de hoogheden, straks die dag. Drie geen pien aan de been en aan de arm van het schieten en bij dit woord allemaal. Het springen en het hossen, dat geeft vanzelf. Ook veel hebben we er geen last van. Dus ook die leert. Veel spaß en lol en amuseer ik met die dag. Dank u wel voor de komst.